conseil, on va conseiller. Il est ça qui a fait nous. On va conseiller ta qui pas mon idée. Pour faire des choses partout. Skate from Paul. Ya, ala des amis. Et Kon Na Wan belai. Ya, on n'a pas qui va te répondre avec foutu. ya, ma no selecto. Ya, ma minute. Eru, no venenai. Because ma tikritinga. Eu não fiz servir. Cada campeão por fumando. Ya, ade idee petit brukuste. Ya, because na eventa des makastra. Idee e nyame bidito. Yare, italiano magastrati, es moja wa, no, madu kosto, ano liburi pifirkan, no me pede kuka fiera. Ya, iedo kufka. Aqui spin kisi quiz. Ya, Vamos ficar nani. Sranan Kon Na Wan. Sranan Kon Forget it.
goed wat is toch belachelijk. Informatie is maar voor iemand. Because c'est des dieux là, mais ça passe en détente. Oui, je vois ça que me fait. La salsa de go, pour moi, on se culture qui est dans le monde. Dans le méga centre, il y a billet de bala. Dans le go, on y a ça. Full peace. Didibi. Moi, c'est wakanyala timo. Usukudegi. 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 Dewa kenya masimu. Usukudegi. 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 Destiny na Pedro Steina Kone. Da Teresa Lusa. So ano di foyomis. Di de pesa de la grandma. Da di de yere no de. Occurrence stagnates. Luku wade wakenya lati mo. Awak koko shani wadi bega presidenti. Akan kiting mo ni sabok kisi. Kisana mude. Imude ay. Angade nyaman. Udah nyaman mo ni mo. Zo, goedemiddag volgers. Goedemiddag binnen en buitenland. Hi, mi dorp baga. Ik ben er weer. Na een week hè. Hi, een weekie. Anderen vinden het lang volgers. Beetje moe hoor, want ik zat me in Marokko go door hoor. Even bijstellen. Ja. Volgers, goedemiddag. Ik wil iedereen bedanken die me nu volgt en die zullen nog volgen. Allemaal buitenland, een goede avond. Sranan, Sranan, goedemiddag. Ik ga even, want ik ben er vandaag alleen, dus even checken hoe ik dat moet doen. Even kijken hoe dat werkt. Ja, klopt. Zo. Wat zijn in een kondre? Corruptie, dat no stop. En volgens mij, ja, zo is er aan ook weinig te werden. Laat mij zo beginnen. En ik denk dat ik naar Miwang bede sabi wakan nga denki dati. Maar sap je dit op een veld, je met want to bradafi en dan we taki en mishitak no ano Miwang tak Sranan op een spiritueel probleem na 75. Kom ik tak een spiritueel probleem. En yes dong je takangasma en te takangasma de je shitak werkelijk tak sanepsa in Sranan te aksitak yung fakang so an sweet kondre so an mooi kondre en toch je shitaki sane wan waka fam waka. Volgens mij regering kon regering gwe. En we zien dat nog een regering niet teka ting. Fugo onderzoek. Sastra teki negatief 75. If spiritueel utekwa kondre. Of spiritueel utekwa hebi. En voor we lossen hebi dat op spiritueel. Want if je shilibisma de actie schrijft af, trouwens ook vaderlands liefde. Ik heb zoveel vaderlands liefde. En ik heb dit en ik heb dat. Dan moet je soms tijdens door de actie schrijft af. Dat jongen echt de mas op vaderlands liefde. De man lobby aan mama Sranan. De loba gromma. De shitaki. Tak san ne. En de tap de ati. En de je lukus refi tak no. Sa de mai taki. If de mopo uit de ati. Op uit de mofo. Want het blijkt nog steeds dat men zoveel agenda's heeft. En de agenda leieren.
Mensen, de agenda lijkt. De agenda lijkt zodanig dat ik me normaal begreep. Ze heeft Sarah. Echt. Met actie misrefi tak jong. Waarmee horen ze me goed? Mensen, horen jullie me goed? Want ik zie dat iemand hier iets zegt. Kom ik goed over, volgers? Volgens mij, laat me even kijken. Kan iemand, want ik hoor mezelf niet hoor, dus even checken als het goed loopt. Even seconde. Pap. Save saja, pap. Even kijken. Ja. Jawel, oké, goed zo. Oké, en dus er gebeurt zoveel in Suriname. En dan vraag ik me af, moeten we niet een keer takukona makandra na ala de pastor na de pandit voor Lucas aan spiritueel. Want mijn man begrijpt dat leiders uit takken volk en dan mij geen 63 graden. Ik denk dat we ons goes domprak serie volgers. Want trouwens dat we gaan het land aan Jezus over, maar volgens mij ons go luku schrijfelijk libisma toe. Want gado no doe juno toe, u kan begi herde. Maar if uno libisma, walip ala sangi gado. En te Sranan Kon Na Wan. En je belooft Sranan Somesani. En dan je wacht naar een toedri agenda. Naar een toedri versie. Dat je kiest Sranan. Dat natuur en lukuyu. Temide bezig en roken volgers. Dat men luku me lazy. Men luku. Dat men actie misdrijf af. De leiders zou abi. De man zei doe politiek. If de man de powers sa de taki. Sa de man taki a true of a no true. Bovenop de politiek, man. Bovenop de. Minus absoluut liefde de man abi. If de man mening na Sranan. If de man atigi Sranan. En de man sapsa de man do. Mino sabiera. Baka 3 jari is dadelijk om de hoek. Is abi bij poti. Zoveel dagen en zoveel dit. Dat we luku. Usa luku. Baka de aantal daten mi kom baka. If Samitaki ook uit. Mensen. Want dat man is sparen. Want je don't vergeten, lek van mij belooft dat ik mijn onderzoek L5 eten. Mina maak ba. Me fenwa sani, me fenwa trasani. En aan een regering die zie waar. Dat moet hij gaan toe. Aan een minister die zie waar. Me fen sani, maar me fen jammer. Taka een nieuwe regering sa kong, sa bezetting.
Mino manchi next ete. Dus LVV mensen mino vergeten. Mensen mino vergeten staatsolie ete. Me kon het apubaka. Mensen, want de demo behandel EBS. Bijna meer rond EBS ba. En dan moet actie volgers. Moet actie nu. Moet actie nu. Dan moet potwang schrijven dat om stem tegen wansaf EBS. Want ik kom veel wat toesaf EBS uit. Bij alle de mensen doen aansluitingen naar EBS. Ik ben tak voeren. Maar ik kom aan te doen. Ik heb EBS helemaal uitgekampt. Helemaal uitgekampt. En dan mi wire. Komt dat net. Komt dat. Mina ga de pakier af me. Hoe kan mama helemaal uit? Staatsolie dadelijk ook ba. Dus volgens ons denk dat ik me tak over wansani. Tak me naam kusin vergeten, ne wara vergeten. En ja, hij zegt dingen hoor. Maar tanga no. No wamano kan tegen me. Of give antwoord ete. Tapa voedselpakket tori. A money pie. Ome money pie. Tanga no. A money sa pie na sheik no. Als ik me niet vergis. Minister van Gezondheid. Tanga no de naman Jim antwoord ete. Want hier de. Isabi mi drop one sani. Mi sap tak de kost meer, maar nespang. Want ineens is iedereen expert geworden van een surfen en veel surfen. Maar wat ik zo jammer vind van regering en van president en van minister Agaipersing, dat zo'n fout meki en alle de man voor oppositie naar een coalitie een aantal ding met luku ding dan denk ik, we hebben een aantal experts in Suriname. Hoe leiden, jongen, if you look the experts, nationaal, internationaal. Dat is precies met luku de man. Tak de man is zo schaamteloos. Tak regeren met qua fout. Minister met qua fout. Minister buitenlandse zaken met qua fout. Tak isaka isrefi. Dat takana we Sranan. I'm sorry. We are sorry. Sranan people. We make one biggie fout. We leren het ook hoor. We leren het ook. Maar unet tega wisranang. Unet tega volk voor wisranang. Dat jere no. Hey, no biggie fout zou meki. No biggie fout zou meki. Maar met sakami srefi. Met sakami srefi gi mama sranang. Tak u mek one fout. Maar nee. Akaransa en Godoro. Want we zijn toch eenmaal geweldig. Hoe hemoro wisranang. Want de mensen redden Sranang. Hoe vallen. Hoe vallen. Zo gaan we om met onze Surinamers. Zo gaan we om met Wisranang. Volgers. De man zei go stem, de man zei stem. Red Suriname. Ay, baya. Isabi. Astranang volk disi. Astranang. Wisranang, we lobby Sranang. A volk disi accepteer furu. Volk furu. Oli egwaloktu.
Yansan egwalok tu. Diensten egwalok tu. Alles sani egwalok tu. Dat in plaats. Ik tak nga wisrana. Ik tak nga red Suriname vallen. Sa epju pot dapelek minister. Sa yo. Luku kona. De oppositie man view. De je taki. Arman Agaiber zien. Tak vaderlands liefde. De je taki DNA. Tak de mana chaprahas. Maar isabi. De man sa stem red Suriname. De man voor Wisranang. De man sabi tak chaprahas dape. Dus dat is geen nieuws. Is ook geen breaking news. Minister Agaiber Singh. We weten het. Daarom hebben wij gestemd voor red Suriname. Daarom upoti die VAP red Suriname. Dan moet je baka met jullie arrogantie. Toch? Nanga oppositie. Nanga udri nanga voor agendas. Met vaderlands liefde. Isape een aantal chaprahas de nou. De man de let in a buurt filoto. Minister Agaiber Singh. Want daar heb je ook een aantal chaprahas. Minister Agaiber Singh. Go in meditatie. Go in a spirit. Go boedipi. Dat je shi sot boskopu. Wisranang mama sranang mama doti ojiyu. Wan mama doti luku yu sa itaki. Wan na yu poti na circle voor een mama sranang. Ik heb velen zien eten. Ik heb velen zien weggaan. Dus de chaprahas voor de oppositie als mij wakari usap alle de chaprahas. Dat is zeer duidelijk. Anders hadden we nooit en nimmer red Suriname gestemd. Dat moet u ook weten. Dat u minister bent geworden, moet u ook aan red Suriname, aan Wisrana dank zeggen. Dat lijkt van mij een biggie fout. Junanga koning Albert. De besakas refi. Tak mama Sranan. Wisrana. Mi fout. Dat no man aftegi. Dat bo meki moro biggie. Maar te je kom. Dat je me kwam verhaal. En wat tegi. En dan komt het over de DNA-leden. Minashino wang DNA-lid actieminister. Minister, maar het staat niet op de begroting. En feit een soort begroting aan mijn comfort. Nou hebben we een actie van Kamer van Koophandel. Want die krijgt ook een van die dagen een brief van mij. Op mijn Kamer van Koophandel kon leggen van je schrijf van NV zo in. Nou hebben we een actie. Nou hebben we elkaar een voorzitter voor Kamer van Koophandel. Want we blijven een biggie expert. Allemaal sap ineens over alles, Annie. Maar nu hebben we elkaar een voorzitter van zo'n NV kan schrijven zonder wat RVC. Isap sa wetheid aki.
Wat zijn de aandelen? Terwijl het is geen staatsbedrijf. En het is een staatsbedrijf. Alleen maar rommel en rotzooi leggen jullie uit. Ugo lees wet. Ugo lees alle de sam fini. Misap wansani. Voor mij uno sabi saipsa. Tak nationaal. Moro erg. Internationale investeerders. De man Fredo. De man Fredo breed. Dus we play one biggie wetboard crimineel. If you want to take less for wetboard crimineel, you can mail me. Uno sap next. Dan wat trouwens taki, famane, a director, a Jodiano. Dus a Jodia, mi ba respecti gito. Maar mi broko alla respecti. Je zegt het gewoon glashelder. Ja, en wat in de wandelgangen gezegd nou, dat hij familie is. Ter uw informatie, Adjodia. Mi pura her stamboom voor de regering die zie. En wat conclusie me kan tegen? Het is gewoon een familiebedrijf. Het is gewoon een familieorganisatie. Omdat mi no want you shing. Wat alle her stamboom voor op VAP regering die zie. Volgers en mi potting. De regering ook kies shing. Maar we weten we zijn één familie. Wie Sranan is één familie. Maar tak zo grad hari. Ja, want het is familie. Want ik denk dat dat ook een groot probleem is. En wat zegt hij nog meer? Mensen hebben problemen. Tuurlijk hebben mensen problemen. Want als die stamboom, oom, tante, nicht, neef en in New York moeders kind en Nederland is getrouwd met die en de getrouwde familie nicht is daar. Hele stamboom. Dan pak je er met onderzoek door. Efficiënt stamboom. Je wordt er gewoon misselijk van. Maar weet je, soms moet je dingen accepteren. En laten voor de natuur. Laat de natuur zelf maar zuiveren, mensen. En de natuur gaat niet zuiveren. De natuur is zuiver alles aan niet. A natuur, a spirit, de wisranang. Abi angry. En toen er reina om een wagi zij volg. Om een security guard loto uno. Is alles voor een tijdje. Alasang na giwan pisting. If wisranang a volk voor mama Sranan. Isap omes my pina regering. Tewe do show project. Isap omes mano nyang ete sa yu beloof. Daarom mine wan kom pak. Want trouwens een loop van met taki. Trouwens een loop van met taki. Dadelijk je jere tak mina via peer. Ja mina NDP'er. Je wordt er soms misselijk van. Maar goed. Ik doe geen dingen emotioneel. Ik doe dingen rationeel. De met takwan sa mine doe emotioneel sa. Mina ba denk dat die. Es mano aan arkimi. Ik ben blij dat ik heel veel volgers heb die wel willen luisteren. En ze mogen altijd negatief of positief. De man kan gim tegen me sani. Mine go delete man naar de sati. Mensen,
in mijn Libië, in mijn politieke Libië, komt dat het trafasi. Want er komen dingen gescheiden. Trouwens, nog man, want die tijden man politiek, dat mij raak naar tapu. Dat is gewoon direct persoonlijk. Maar isabi, er moet takken. Hoe ziet dat men reageert nooit. De South Holland, ja, Tweede Kamer heeft dat gezegd, Nederland heeft dat gezegd. Dat ineens een karta Nederland wordt verkeerd. Dat men actie misdrijf af. Minister Albert, koning Albert Ramdien. Ide eerlijk naar je schreef, joh. Ide eerlijk naar je denken. Je lobby Sranan. Is op zij taxo lezen. Albert Ramdien. Is dat is je tak van Nederland en go om naar UNO? Dat je ook in Nederland als schuld. We in Nederland als schuld. Dat ineens wat John Poggi zogenaamd Gironi Brunswijk. Zogenaamd hè. Volgers, daarvoor heeft me fout, dan verbeter me. Zogenaamd Albert Ramdien of Jopo Gironi Brunswijk. Ja, wat u hebt gezegd. En over wat karta. In omschrift Nederland, want je moet niet alleen Nederland schrijven. In schrift Hergrond in schrift Google. In schrift Guyana. Apis Grong. Je schrift Holland. Omdat Holland no arki you moro. Omdat Holland sabi you agenda. Omdat Holland ama filter you helemaal ba. Albert Ramdien. Dat ineens je bent naar Holland. Ja, en in Nederland dit, en Boksteen dit, of Bok dit. Golukuin na spiegel. Dat ik Nederland. Wat heb ik verkeerd gedaan? Nederland. Heb ik een hart voor Suriname? Nederland. Je wil me geen geld meer geven? Ja toch? Nederland. Ze willen me niet meer helpen. Dus we gaan een beetje anders zijn nu met Nederland. Met Nederland met je money. Dan was het Nederland van voren. Nederland van achteren. Nederland thuis bij jou. Nederland in de kamer. Nederland overal. Is je de agenda zou abi? Is je de agenda zou abi? Ai boy. Jullie zijn grappenmakers hoor. Grootste grappenmakers. Huh? Dus, omdat Nederland nou Epstrana, want Nederland koshi, hoe denkt dat de wetman lauw? Hoe denkt de Amerikaan lauw? Hoe denkt dat India lauw? India neshi saipsa. Volgens energie van de kondre, de man draait 360 graden. Dus maar zij volgt internationaal saipsa gaan Sranan. Omdat nou, je ziet dat abab chisuno, abab koshi agenda funo, los dat abab abe agenda toe era, dat bim tak toe. Want allemaal abe agenda in apa sani. NPS abe agenda, Partij Loer abe agenda, niemand heeft al wie strana agenda daar. En ik ga jullie na 3 jaar, ga ik het weer zeggen, if a nature gima libi tak mi kan libi zolang het ego mit of trafer kiezen. Met taking. Want aan natuur e gima krakti. If natuur gima krakti dan mo soru no tak uno ba abu egi agenda. Una wima masrana agenda. Una beng. Una beng. Dus omdat Nederland
niets en Nederlands gaat via NGO's hier werken, dat schrijft op een blok. Want ineens is de Nederlandse regering niet goed. Maar begin. Ja hoor, ja. Alles gaat goed hoor. Ja hoor, prins. Ja, we gaan een ambassade zetten hoor. Ja. Die ambassade gaat veel geld brengen hoor. En er gaat diaspora geld komen hoor. Ja, maak je niet druk jongen. Alles komt goed. Ja, maar je moet Bouterse opsluiten voor mij. En je moet die Brunswijk ook proberen te verkopen, ja. Je moet ze politiek doodmaken hoor. Dan krijg je alles van ons, hè. Ja, Albert Koning. Ja hoor. Dat na afspraak. Kotegi wisra no. Tak na met tak fake news no. Kan er meer fake? Is fake hoor. Mensen is fake. Ja? Is fake. Holland ou Jew money. Hoor? Diaspora o send money ko era. O send money kong. Koluku. Ay boy. Dus koning Albert play you poku. Yara. Dai dansa ngai poku. Yara. Dat take back play ngai poku. Da waluku era. Waluku safe sa. Ay baya. Soms wat ik zo die arki bepaalde man in een samenleving dis jong. Dan vraag je af if na zo de dus ineens bepaalde leiders nog bumoro. We vergeten dat allemaal kon doen een deel ja in een sweetie country. Yo. Ito may arki want to man. May arki want for me action news no. Faduki Rashid me kara maning. Damay yo wat de ma pot ala de fotos. Mi sa bilay material to. Milay material falak. Milay material. Isabi if was mij doe politiek en in Libië in leraar politiek gescheiden voor persoonlijk naar zakelijk. Mensen, alami mati sa metageren. Politiek wetaki. Persoonlijk, dat was mati. En zakelijk, niet zakelijk. Dat allemaal sa voor mij. Midraya, voor mij midraya sa voor Rashid Duki zeker want IT lezen arkama. Butak na, if na fout me arki, if na vervalse ma vervalse ma sting. Takamay tak over wan brada fe. Amay kara man brada broer. Huh? Boutert sa desi dalano. Tak boutak hij was daar no, volgens mij met Valentine. Takamay broko bouta. Dalo kira ma bouta mamaka. Maar het gaat niet om bouterse. Ik go om voor een Libis matang. Meneer Duki. Als man zei denk ik broko no jongen. Als man sa make you. Dan mino wan go in a dipi. Duki. Nou eto wat trouwen Land Rover dape. Huh? Tak ineens die eigen belang. Yo ser yo brada. Dat na niveau
voor politiek. Dus je zegt Bouta, omdat Bouta no be mo doen een aantal sangiu. En you sap say de toe, want de chapra has be dape toe. Mino kies next voor Bouta. En mino accent nooit was ani. Lek van uno. Go na Bouta oso go bega man. Gi post, gi oso, gi jari, nanga tek lanti sani. Dat tide, yo tegam, yo tak publiekelijk, ja, was bij een vriend in zijn hotel gaan slapen. Gaan we zo om. Mi denk je aan een biggie man, jong. Mi denk je komt op leeftijd, jong. Mi no bel you. Isap zeide, mi vind dat je isap dat mi no man onrecht. You na laatste man in de NDP. Nanga de landrover man van die keri. Tak Bouta mek fout. En dan maar op chapraha. Nou man, allemaal sabi. Het is geen publiek geheim. Maar tak je broko man. Tak zo gaan amana je brada. Ja broer. Zo voor eigen belang. Dat je serwa man. Omdat je ching. Of je tante. Of dit. Of je suku grom. Of je want gewoon SML. Jongen, de man pot in SML. Mek de chari go. Mek go doe sani. Mano broko man. A natuur. A karma e koara. Woman sa mek you. Wis no chi so tu yan van man. No broka maar. Want dankzij NDP en Bouta. Je bent een furumakti toe. De man zei tak negatief. Dadelijk gaan er ook zijn. Dat de man tak net zo over Santoki toe. Maar de man jaf Santoki. En precies zo de man tak voor Santoki toe. Daarom met tegen president Santoki naar Ronnie Brunswijk. Uluku eigen partij man. Minister Akhaiber Singh. De chapra has say tak dera dat say. De man dat let loan to you. Minosap heeft na schaakspel voor Bouta. Maar heeft na niveau dat we schaak. Dan mi paki karta. Sa mijn staf aladi. Dat is zo mi trasanier. Maar na schaak we schaak zo. Tak een keer wisselen aan libisma. Zij go stem. Santoki. Dera. Maar bon, Santoki was weekend. Koluko ya mo drama poku gi Santoki era. Mo drama chi poku 2 minuten, 1 minuut. Yara, ik heb wat Santoki was in Nigeria, laten we kijken. Santoki was in Nigeria. Nikeri, Chan was daar. हमरा चांद जी के होगे बड़ा नाम के अच्छा अच्छा काम करेगा हमरा चांद जी के होगे बड़ा नाम के अच्छा अच्छा काम Mere de man be happy man. De man chap bellen en op uit te vrouwen dat. Ai man. Het was een uitstapje. Mooie uitstapje. चांद जी के होगे बड़ा नाम के अच्छा अच्छा काम करेगा हमरे चांद जी के होगे बड़ा नाम के अच्छा अच्छा काम करेगा Nikeri, wie kent best bij, hè? Ai, mijn god, ik heb zoveel informatie van Nikeri, hoor. Regering. Isabi, meer dat kan man doen aan uitspraak dapen. Zoveel geld bespaard. Maar, president Santoki, Isabi, dat moet tegen, dat mag raak nam tapu. A volk wisranang. En laat het duidelijk zijn. A volk wisranang. De man sabi.
De man sabi tak a voor regering voeren. De man sabi tak er daar, net als jouw minister van Financiën, een man taki dat het chapra has aan de andere kant zijn. Dat is sabi. Maar je sabo moro boom. Wamishi, ik gebruik wat sani voor meneer Bouters dat des mano stemmen slim. Dus meteen, zo is men verwacht van moro boom sani. Regering Santoki Brunswijk. Uko werik ba. Fuyere taki regering Bouters 2 maal gestolen 10 jaar. Allemaal zijn stem red Suriname. Ja toch? Allemaal zijn stem red Suriname. Sabi dat itu. Dan maar, volgens mij go, arki even. Anami, na unutaki. Moeten onze mooie Suriname Arki. redden. Arki volgers, arki. We zitten. You sting it good. Me sting it good. Akay Barsing, 19 zetels. No worry, vier is een ververi. 10 jaar aan de regering. Zade den koneteri. Na, una zameke. Wetertu. Usabi dat de broke. Los van wotete. You sing it quick. Yes, go to what's the and quick now. The man get 50-50, man, we ready for what now? Who are we to bring? Yes, I believe that they collect now. I'm on in the study, look where body, I'm at the tip now. My Volgens u heren. Allemaal zijn stemrut Suriname. 11 tot 12 zetels. Kan het 13 schrijven. Alle de man sabi tak 10 jaar lang ano mitaki. Nou wie Sranan? Tak de man baba bribi rat Suriname. De ba bribi chan santoki. De jou knap op wang regeringspodium. Dat jou raak tamotaki. Uno wa yere de sandat moro. Mek bouta take sani. Es mas stem no stem slim. Of de no stem red Suriname. Ano uniform president. Isap sang wisra na wa yere president. Fawanyang. If a kurso saka, if a brandstof of saka, you minister voor HI, no maar tek besluit, president. Uko werik ba. En as Sranan wisranang abi geduld ete. Abi geduld ete, president. Uno a jere pap furados moro. Uno a jere verhaal. Wat we weten het al dat tot 10 jaar lang gewoon staande zijn gebabyseerd. Gewoon 10 jaar lang usap dat de man u babyseer. Ja. De zijn de president. Takang volk. Nog een taksang bouter say taki. Nog een taksang de tramay taki. You abalit. Show me your motion. Das apoku sa des wisra na wayere. Usap ka nga beleid. Sana beleid. Sana beleid baka tuyari. Uno ayere tak yung opo ang goud main. Wan grasal ko dapeg ba? Mek grasal ko duweg. Wan me kwan yung goud main fu accommodero alo mati baka? President? E isa sa men fere so erg jongo.
Alla wisje wasje u dit op pers. We op scoren, sa umus poti, of na doneer, make asa make pers do eroko. If a pers na wisra na verder, I do a scoren, des masteref o segi na nga kruis. If you put fire na nga lampu, na van pette polder, des ma o segi you. Inaf ko soort dat regering doet werk. Show me emotion. Dat is toch geen niveau van regeren. Alapje wiswasher. Weet ik je zo dressie? Huh? First lady, hij praat die waardebon voor koming maar. En dit op een begroting. Waar in de begroting of is het een donatie? Dat wil het volk weten. Het volk nog een stap trust honey. Is mooi, is leuk. Maar is het politiek verantwoord? En dit op een begroting. Om in de food first lady. Voor praat of naar 100.000, 200.000. Of praat pakketten van voor koming maar. Of naar kies en gratis voor koming maar. Maar niemand weet het. Er is zoveel miljoenen betaald aan voedselpakketten. En per money de atpai om een pakket, president. Je denkt dat gaat volk nog naar Sribië. En volk was habi met dit op een veld. En volk nog een jaren dat ze president Bouter zet taki. En er is zoveel schulden. En zo tangan no money no ko ete president. Usroto a tup chip chiman. Maar de biggie man. Uno go take them a ete. Ugwa Indonesia go take money. Ugwa Hong Kong go take money. Ugwa Panama go take money. Ja minister voor buitenlandse zaken. Igwa Fuchin City go take money naar China. Igwa Santo Domingo te money. Igwa Curaçao te money. President. Je zou toch met iedereen werken. En je zou alle goede ideeën toch gebruiken. Iedereen in de regering heeft een eigen agenda. Allemaal. Allemaal hebben een eigen agenda. Ik vind het jammer, want allemaal bij op hoop dat red Suriname. Wie Sranan bij op hoop dat bij red Suriname. Mijn hoop aan red Suriname die zie. Is moeilijk hoor. Echt. Luko me mungu is dongba. En next no set ete. Next no set ete. Next no set ete. Isabi president. En ik kan tegen man, moet takken tide. Me tegen you. A natuur opot you. En a natuur oppoer you. You sap ete? Me tak wan president van Kondre. If you no sap charius refi. U kan memre ete. Tak wan mambe taki. Na gado pot mi jaso. Na gado oppoer mi. Wel, a natuur sorgo. Taka puring. En natuur sorgo tu. Taka me guagron tu. We sadu. De wansa waka baka de sot manati. Do go baka de manati. Mana natuur. A fast forward go om nanga libis masa de ina. Amma. A sweetie kondre fonu. Wa gezegend kondre. Wabi gezegend libisma. Maar vast wel go om naar de libisma. We want tek besluit zonder
taki nangadesma. So ko sakai srefi. Futuro president ugo oso na oso. We praten telefoonnummer die allemaal. Kijk, je kunt me bellen. Je kan allemaal. Is dat om de nummer kenkikba? Is dat om het man middes mamoro? Want des matron gado. Des my free. Maar de no sabi. Tak te de free. Dat de storm kom. De fadonga grond. De no sabi. Is je van volk die ze uit de slag. Om een biggie takje eggie. Dan moet je geen auto rijden. Je moet geen benzine, want je hebt geen geld. Zo gaat men om met mensen. Wie is er dan? Ai, baya mogwe. Mi hopu. Tak regering change, lek van mitaki. Laten we kijken als men ja, mensen die in Nederland zijn, ik weet dat jullie het jammer vinden, jullie allemaal terugkomen. En ik begrijp het ook hoor. Maar ja, ik ben bezig met een spirituele centrum. Dus if ik kan koken, zou ik kontrapen naar mij. Je bent bezig aan een spirituele centrum. Wat sma? Sma ne begrijpen alibi solisi Sranan. En met dat gaan boem voor sma. President. Volgens mij, ik communiceer morgen voor aan Jusmaar. En alle de man zijn poti. Trouwens, plek gadot op ministeries. Want de nou aan takken aan jou. De man directeur, onder directeur. De man tengi you. Maar de vergeten. Dadelijk verkiezen ik kom baka. En natuur is zorgu. Dat de duwe ego zo snel. Want dat natuur schikba. Tak na. Saipsa anobu. Wie Sranan? Milobi Sranan? If natuur gemaakt krachtig ben ik er heel gauw weer. Ik heb het even druk met mijn centrum, mijn spirituele en mijn zaken en mijn hustle. Laten we elkaar omarmen. Ko Sranan Kon Na Wan. Lek voor Sranan. Tak u stemret Suriname. Ko Sranan lek wie Sranan. Ko takan u strefi lek wie Sranan. Zo wou kan bereik. Tak alle de grappenmakers die zie. De man zei kade strefi. Tak de man gado te de winik ba. De man vergiet alla potisma. Kocharu strefi. Wan lid fasi. Volgers, nog bedankt. Blijf mijn video sharen. Blijven praten met elkaar. Kota ons refi. No alles maar de val maakt. No alles maar sa begrijp uno. Me fu taka ons refi. U begeister ons refi. U vorm ons refi. Dat zo kan grolek wisranan. En teken me. Teken me. If spiritueel. U tekwan wisranan. En vouwen zet wisranan. Want spiritueel is er niet iets goed. Trouwens, dat temi tak met tak laulo sani. Maar toen si fusani psa. En eipsa. En ogopsa. Ude voorzichtig. Usafa het jaar strefi. En ik wil iedereen bedanken. Ciao, ciao. Buitenland, Nederland, Amerika. Overal de wereld. Ik wil iedereen groeten. One sweet day, one sweet Sunday.
En dan ben ik heel gauw terug if natuurlijk maar krachtig. Alamai lobby wang, blijf sharen, hou van je. En Ulubu Strefi. Ciao ciao.